there. Die eland is op hol geslagen en de jacht is begonnen. Kom op, Granny. Dit is een ouderwetse wilde elandenjacht. Meiden, jullie volgen mijn medaillon. Ik kom zo. Ik heb normaal een strikt elandenjachtverbod beleid. Misschien moeten we zijn geluid imiteren. Moe, moe, moe. Wat heb je er tegen hem gezegd? Volgens mij zei ik gewoon hallo. Of misschien heb ik zijn moeder beledigd. Hé, meiden! Polly! Blijf me volgen. Ik snij hem af. Kom op, Gwen. Hop, hop. Ik heb mijn opsporingsmethodes bijgewerkt om dat medaillon te pakken te krijgen. Voor het geval mijn GPS uitvalt, mijn telefoon kapot is, jij ziek bent en ik Polly niet per ongeluk tegenkom in de stad. Nu kan ik die eland in mijn slaap blijven volgen. Maar je slaapt nu toch niet, Gigi? Op. Kom op, Shani. Wat denk je dat die kleine krabbetjes gaan doen? Jou aanvallen? Wow, het is een glinsterende droom. Deze grot staat van nu af aan op mijn hotlist. Als je het over een ondergrondse operatie hebt. Ik wist niet dat krabben zulke dieven waren. Waar moeten we beginnen? Laten we er maar gewoon inspringen. Zolang ik dicht bij een paar parels kan zijn. Bling, bling. Laila, focus. We moeten de ring vinden. Juist, de ring. Shani, het bloed is uit je gezicht weggetrokken. Die look staat je niet zo goed. Jongens? Kleine jongen. Die ring moet hier ergens zijn. Wegwezen, krabbemans. Opschieten, Laila. Ik kan ze niet langer tegenhouden. Moet je die steen zien? Goed gedaan hoor, meneer Pocket. Kom mee! Daar gaan we! Rustig aan. We laten onszelf langzaam zakken. Net als... Haarlak. Oh. Go big! Niet slecht. Ik heb dit ding zo weer aan de praat hoor, meiden. Ik denk toch dat we nu even een ander vervoermiddel nodig hebben. Ja, de Little Tent Festijn meeting begint al over 4 minuten. En partyplanning laat niet op zich wachten. Tiny Power!
avontuur. Tot ziens, wijsneus. Die verkiezing toch nooit winnen. En als ik geen burgemeester word, dan kan ik geen wet maken waardoor ik Polly Pockets medaillon krijg. Ah, het is niet zinloos. Ik vond het juist leuk om campagne te voeren. Jij was de enige toeschouwer. Ik ben Bonnie Bane's allergrootste fan. De nummer 1 is Bane. Doe. Volgens de kranten ben ik 40 zetels gezakt. Burgemeester BB Kusser zal wel weer winnen van mij. Weet je wie er echt goed is in het krijgen van stemmen van mensen? Polly Pocket. Die kreeg op school alle stemmen als hoofd van het danscomité. Ik heb zelfs op haar gestemd. Ah, wat moet ik hier nou tegen doen? Moet ik soms vragen of die irritante Polly Pocket campagne gaat voeren voor mij? Je me helpt, Polly. Ik ben gek op de jungle couture. Fantastisch, Polly. Jouw dansje was zo grappig. Het leek bijna alsof je echt niet wist waar je mee bezig was. Ja, ik deed aan method acting. Volgens mij kan er iemand wel een dutje gebruiken. Maar het is nog niet eens donker. Uh-oh, to-do-alarm. Kijk, ik moet nog studeren. Dan doe je dat toch dit weekend? Maar mijn weekend zit al mega super volgeboekt. Mag ik niet heel even naar de Pinda Pit stoppen met Lila en Shani te studeren? Please? Is het spelletje bijna afgelopen? We moeten echt gaan studeren. Alles oké, okay, Shani? Rocco, mijn droomheld! Precies op tijd voor de ultieme selfie. Wat gaaf om eindelijk je heldin te ontmoeten. Go big! Ik ben je grootste fan, Rocco. Nee, nee. Ik ben je grootste fan. Kapitein. Chill, Shani. Je ziet er goed uit. Jij kunt dit. Zeg gewoon dat je haar dapperheid bewondert, haar leiderschap, haar pilotenskills en... haar verdwijningsmanoeuvres? Waar is ze nou? Neem me niet kwalijk. Ik had een afspraak voor een selfie met kapitein Rocco. Ik weet dat ik een beetje vroeg ben. 39 seconden om precies te zijn. Maar dit is de allerbelangrijkste selfie van mijn leven. Bedankt voor het delen van dat super interessante verhaal. Wat ze bedoelt is, waar is Rocco? Ze heeft even pauze. Nu? Maar hoe lang? Geen idee. Eigenlijk heeft ze pas over een uur pauze of zo. Maak je geen zorgen, Shani. Ze komt zo wel terug. Maar dit is toch vreemd? Kapitein Rocco voert haar werk altijd uit volgens een heel strak schema. Geen wonder dat ze jouw idool is. Dat bedoelde ik als compliment, soort van. Dat is niet waarom ik zo geschrokken ben. Kijk, kapitein Rocco's kostuum is gescheurd.
Sporen van een worsteling. Denk je dat iemand haar heeft ontvoerd? Geen idee. Maar we weten dat pas als we haar hebben gevonden. Inderdaad. Na onze deelname aan de kostuumwedstrijd. Layla, het gaat hier wel om mijn superheld. Hoe sneller we Rocco vinden, hoe sneller we mee kunnen doen aan die wedstrijd. Ze kan nooit ver weg zijn met al die mensen. We hebben alleen een ander perspectief nodig. Oh, de iGirl stripboeken. De speciale editie van de vreemde drones en instructie in de ruimte. Dump die boeken, Gwen. Ik ben hier alleen voor de miniaturen voor mijn collectie. En natuurlijk om Polly Pocket gevangen te nemen. Gigi, je hebt het me beloofd. Goed dan. Eén Polly-vrije dag. Als je je sterrenbadge wilt, dan moet je de sterrenbeelden kunnen benoemen. Die sterren staan bijvoorbeeld voor het sterrenbeeld van de kreeft. Dat lijkt totaal niet op een kreeft. Die sterrenbeelden slaan helemaal nergens op. Stel ze maar voor als diamanten in de hemel. Diamanten? Ik ben heel goed in dit spel. Hoeveel karaat en hoe zijn ze geslepen? Gelukkig is er geen Lyra Lila badge, want die zouden we allebei niet krijgen. Oh, hey! Lila, je lag op een perfecte ronde steen. Dit is het laatste wat ik nodig heb om de parel jonkvrouw op te roepen. Oh, Tori zal zeker onder de indruk zijn. Waar is Tori? De pareljonkvrouw! Spoken bestaan echt! Tori! Het is rendezvous-tijd. Zodra ik heb uitgevogeld waar je bent dan. Ons opeten? Dat hoop ik niet. Deze sjerp is handgemaakt van de fijnste Jarbariaanse jakwol. Maak je geen zorgen, ik krijg ons hier wel weer uit. Tiny Power! Oeh, het draad van dit net is echt waanzinnig. Haha, missie geslaagd, Gigi. Gwen? Ha, ik wist wel dat spoken niet bestonden. Jammer dat de gemeenerikken die jouw medaillon willen stelen en iedereen in Littleton willen krimpen wel bestaan. Nu heb ik je te pakken, Polly Pocket. Hey, laat me los! Handschoenen. Je mag dan wel klein zijn, maar je tanden zijn nog best scherp. Dag, dag, kleine Pocket.